1, 2, 3 en... Ik weet het nog, dat ik mijn spanning kwies aan fijntje. Wacht op het thuiskomen van uw heidi. Keer plezier, papier en een eindje draakje staal en hout bij zo'n meidje. De draak der draken. Nog een keer? Nee, volgens mij. Ja. 1, 2, 3 en... Zien lege staan en gaan rond. Zo praten de meesken mij huren, hoe de streken van Klaas Gerrit Zwieringa. We hebben wel een lekker stukje koeken gehad. Ja, ik heb natuurlijk.